Alright, so we reached by the first checkpoint, enter the trail. We're going to have a nature trail first and then we're going into the actual beach. Right, so the nature trail, they said, will take about 15 to 20 minutes. One thing I realized coming here is that there is a lot of environmentalist groups in the country. Right, so we're hoping as time goes on to work with a lot of them and get the stuff that we need to get done for the country. Right, so on to the nature hike now. So we have Emmanuel here, the talker in the group. The group entertainment. The group entertainment. We have Danny. Hey. Marie. Hello. Ariel. Javon. We have Erin and Lauren and Dylan up front. Up front we have our tour guide Dylan. Who is abandoning us? Who's this guy in the green right there. The guy in the green. Mag er eentje lenen, onze handen zweten. Is dit het leven? Dan zeg me jeetje jeetje. Dan zit zij jeetje jeetje. Ik betast je beetje, maar dan moet je mij niet kwalijk nemen. God, wij moeten delen, dus laten we delen. Heb je even, kom we gaan onze benen trainen. Ik wil jou voor mijn eentje, helemaal in mijn eentje. Eentje. There are a lot of people, like cleaning up the beach, helping to clean up the beach, making sure the beach is clean for the tourists right now. You have people raking up here like some loose seaweed, but clump up seaweed. People there who pick it up, bottles. There's a guy who just threw out a lot of plastic, like gallon bottles on the beach, I believe. Right? We are heading down this direction because as you can see, the majority of the people already have this section covered. So we're going to head to this direction. Clean up as much as we could clean up before the speculator time. And see if Eska could do our part in this whole production. Zou ik worden in restaurant? Waste ik borden. Mijn eerste microfoon, die 5 donies deden pijn. Maar achteraf gezien, de investering van mijn life. Ik was precies die boze broer voor mijn zusje. Ik zou je rammen als je wou betasten of een kusje. Grappig, zij is nu volwassen. En ik ben nu mijn pik en al die kutten aan het passen. Never had ik money, altijd was ik skeer. Die jongens uit de buurt, die hadden altijd meer. CNA boy met een paar Nike's. Iedereen had scooter, ik kwam op biking. Nu gebeurt
vanzelf. Voor mijn eerste videoclip heb ik nachtenlang gewerkt. DHL live, TNT live. Nu sta ik in de disco, staan de mensen in de rij. Zakken post, piemel als je niet gelooft. En wachten op een wonder, ik ga liever dood. Ik doe niet zielig voor je medelijden. Ik ben gewoon aan het lullen, hoef niks op te schrijven. De laatste tijden waren superleuk. Voor het eerst money, elke weekend in een kreuk. Maar deze post, jongens, ook onzeker. Kan niet klagen, maar soms haat ik deze leven. Ik ben altijd bezig, kan geen rust nemen. Is die album goed, hou ik iedereen tevreden. Het is weer ochtend in de studio. De oude mannen vallen zeggen dat de muziek loopt. Kijk die jochie, volwassen in zijn eentje. Vader was een kloot.